Heel even je zin van weer. Ik sta deze keer langs een drukke straat, misschien wel een van de drukste straten van Zitter. Voor degene die hem al gespot heeft. Het is de Rijksweg. En ik ben vandaag bij iemand op bezoek. Dat ik via de vasteland heb leren kennen. En ik zal even een kleine hint geven. Kijk. Ik ben bij de grote man zelf. Ik ben bij Ton Meijzen. En vandaag ga ik eens kijken of ik tips kan krijgen over die vinylen platen. Ik heb aangepaald. Ik hoop dat er... Nou, dat is er al. Ik zei hem al, dat ruutje. Hey Thees. Hallo. Anne? Ik zeg net, ik kom bij dich kijken voor die platen. Och, kom door. Dus... Lopen naar binnen. Ik hoor al, gaat muziek. Kijk. Kijk eens, ik ga even het beeld draaien maar even. Kom nergens aan, hè, jongen, dat zijn allemaal ingesteld. Wat leuk! Zijn we live al? Nee, toch? Nee, nog niet live. Oh, We wachten op de eerste gast. Ja. En waar is de eerste gast? De eerste gast is Paul George. Hij komt het vertellen over echte, richtige Oktoberfestmuziek, blaasmuziek. Egermänner, Oberkrainer, weet niet wie dat is. Dus Dus doet thuis ook nog aan echte passende onderwerpen voor de tijd van dit jaar. Ja, je kent bij mij elk moment binnenlopen en dan zegt ze van welke emotie heb ze en ik zou die zo pleiten doen. Nu hebben we toevallig een wandje met Oostenrijkse blaasmuziek. De plaat reed al, hè? Dit is Ernst Mosch, ja. We hebben toevallig boven heb ik dan ook veel mee. Oké. Maar dit is een selectie die ik vond de hoezen leuk, oude hoezen. Dus ja, blaasmuziek, ja. En hier stond de stul, hè? Ik zal het even nog eens laten zien. Hier stond de stul. De stul van de gast. Dit is de stul van mij. Hier moet ik de apparatuur bedienen tussendoor. Dan kom ik te drinken, nog een brandweizen, nog een drinken tussendoor. Dat blijven plekken. Ja, zeker man. En daar heb je allemaal camera's staan, hè? Ik zie niet. Hans is van de camera's. Hans is van de camera's. Hans is van de camera, Danny is van het geluid en van de regie. Hoi Danny. Die allemaal, we kunnen direct live inmixen, we direct live... Wordt die zelfs gehangeld zijn, hè? Naar audio. Audio, via de mengtafel. Perfect. Ja. Dit is professioneel wat je thuis ziet. Dankzij de heren, want alleen wordt het me net gelukt. Dus we gaan een nieuwe aflevering krijgen van die nieuwe tip, hè? Ja, eindelijk weer. Eindelijk. Ja, ik heb erop zitten wachten. De eerste Tony's vanilletip van 2017, ja. Perfect. We zijn aan de gang. Ook weer dankzij vrijwilligers, Danny en Hans, want anders alleen geet ik dat natuurlijk. Kunnen jullie nu nog gaan inzenden? Tips? Waarvan ze zeggen van, hey, ik wil er meer over weten. Ik wil bijvoorbeeld meer... Ja, er waren vanmorgen bijvoorbeeld, ik deed de aankondigingen, er worden kotsen over de klote blaasmuziek. Ik zeg, ja, dan kom doe eens met 10 platen in mijn programma. Ja, die uitdagingen gedaan. Dus nu kunnen reageren wat ze willen zien, ze kunnen zich aanmelden, maar alleen met vinyl. Alleen maar met platen. Kom ik niet met cd's aan, want die breng ik tegen bereiken. Ik wilde al het woord Spotify gebruiken, maar ik denk dat ik dat maar achterwege Spotify mag, maar niet hier. Oké. Hier ben. Goed, dus, nieuwe aflevering. Ik ga hem delen, hè. Ik zet hem ook op mijn kanaal. Oh, wat leuk, wat leuk. Zeker, dus als jullie Ger willen zien, over het Oktoberfest. Hij komt eraan, hup geduld. Oh, niet over het Oktoberfest, over de muziek van het Oktoberfest. Dat is, ik vertaal het even naar de lui die niet helemaal vol van de vinyl zijn. Het gaat over het Oktoberfest, maar alleen maar over de muziek. Over de muziek op platen. Op platen. Ik zou zeggen, die groeten. Hoi! Hoi, bedankt.